Ik ga hem maken. En ik ben er tegenbleid mee. Het moest lietser, er waren minder vertellers, maar toch is er weer een verhalenjoen organiseren. In Nijenwier mochten 4 mensen haar verhaal voordragen en enkele tiental mensen. Zulke verhalenjoen binnen betocht in het culturele haastet hier in 2008. Wij konden dat net in grote vorm organiseren en daarom hebben we dit hier wat liedse dingetjes in. Zoals een podcastreeks met 4 vertellers, met de omroep hebben we dat georganiseerd. Ja, en zei ik deze 3 proeftuinen, met een lieds publiekje, maar toch met vertellers ontwet. Maar ik heb les van een virus. Nou, blijf maar zitten, ja. Dat is net besmetteld, ja. Je moet net denken, mooi corona, mooi wat. Op 4 verschillende locaties in Nijenwier en Wetsens waren verhalen verteld. Het thema virus kon breed invuld worden, want de verhaal ging over bijzondere moordings door corona ont een virus voor fotograferen. Wij organiseren deze joen en de 2 orenproeftuinen organiseren we om eens een lieds onderzoek te doen naar wat heeft een verteller nou nodig? Hoe kunnen wij een verteller nou helpen? Want ja, wij hebben als doel met verhalen joen om zo volle mogelijk vertellers te krijgen. Het is de bedoeling dat in november weer een gewone verhalenjoen organiseren wordt. Het thema is dan Taal van mijn het.